Well, Manswick, Big Joe Manswick, look out, baby. We zijn het duo Romain van Beek en Francine Reckaard en we zullen voor u heerlijke mediterraanse muziek brengen. Van Franse chansons tot tango, tot bossa nova uit Brazilië en heerlijke zwoele jazz. Geniet ervan. Sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu, j'avais envie de dire bonjour à n'importe qui, ce fut toi, je t'ai dit n'importe quoi, il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Shaker Jazz bestaat al 25 jaar, bijna 25 jaar. We hebben 100 concerten, die 3 dagen, 45 podia's door de hele stad Maastricht. Dat houdt in de hele stad, ook week erbij, over de brug, vanaf het station tot bovenaan de Tongense straat, tot op Sint-Pieter, hebben we live muziek spelen, ieder jaar. Dat is heel belangrijk, alle concerten zijn als 100, die zijn entreevrij. Iedereen is welkom. Dit is Shaker Jazz, heel simpel. Sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez, Champs-Élysées. Tu m'as dit j'ai
chanté, on a dansé et on n'a même pas pensé à s'embrasser. Vanavond hebben we een hoop jazz spelen, een hoop blues, soul, funk. Tot en met morgen big band in een café, 25 personen. In de Tribunaal bijvoorbeeld. Dan hebben we een matinee. Een zaak of 6, 7, 8, 9, 10. Dus het programmaboekje is ook online te zien. Dus de mensen zitten er allemaal in te snuffelen. Dus dat komt allemaal goed. Eigenlijk zei je dat net al, bijna 25 jaar. Als het niet al is. We moeten dat even exact na gaan kijken. En dan hebben we jubileum wat betreft Jeker Jazz Maastricht. Leuke vraag. Iedereen stelt die. Dat krijg je niet te horen van mij. De highlights. Omdat er spelen zoveel bands. Ze zijn zo goed. En van verschillende genres. Daar ga ik geen namen noemen. Ze zijn allemaal goed. Allemaal leuk. En dat mag het publiek zelf uitkiezen. Wat ze het beste vinden. Dat is Jeker Jazz. Well, there is something dancing. I wonder what's wrong with my baby. My baby just gets home. My baby just gets home. My baby just gets home.